Weer op geen weer, we gaan nog even een keer. Welkom bij weer een nieuwe video. Iets anders dan jullie gewend zijn. We gaan er vandaag niet mee werken, maar we rijden met een losse trekker. De showtruck van Mercedes-Benz Trucks. Dat is de Powerliner 630 pk. We gaan vandaag door de provincie Noord-Holland rijden. En zo gaan we een beetje alle andere 11 provincies ook af met andere wagens. En in die provincie proberen we een beetje de mooie wegen van die provincie te bereiden. En dat aan jullie te laten zien. Vandaag ga ik ook meerdere dingen uitleggen over deze auto. Binnen en buiten. Dus veel kijkplezier. We zijn aangekomen op de eerste locatie, de NDSM-werf. Hier gaan we even een paar prachtige foto's en videoshots maken. We staan nu onder een of ander oud industrieel ding, waarschijnlijk om te laden. Ja, mooi natuurlijk om die nieuwe wagen daarin te zetten. Daarna gaan we naar de volgende locatie, dat is de Zaanse Schans. Daar gaan we weer een paar mooie beelden maken en dan gaan we zo allemaal plekjes af. Jullie kunnen hem nu al zien van de buitenkant, super dik natuurlijk. Die wagen is echt wel heel vet geworden. Er zit van alles op en aan. Verlichting, rondom, achterop bloklampen. Geen spiegels meer, ook geen frontcamera. Geen trottoirspiegel. Frontcamera, ik zeg natuurlijk frontspiegel of trottoirspiegel. Die hebben ze allemaal vervangen door deze frontcamera. Een soort van fish-eye, die pakt alles aan de voorkant. Ze hebben alles aangepakt. Zoals jullie kunnen zien, de tanken. Sidestrips eronder met verlichting. Traanplaat achterop. Met het Mercedes logo uitgesneden voor de warmte van de uitlaat. Want die kunnen heel warm worden. De zijspatborden hebben ze aan de zijkant gespoten en niet bovenop voor beschadigingen. Super slim natuurlijk. Nu, wij mogen er geen trailer achter. Maar hebben ze een showkap op de schotel gelegd. Alles spatzuiver. Werkverlichting erin gemaakt. Ja, ze hebben wel overal aan gedacht. Vind ik wel echt heel dik. Bovenin de verlichting. De bloklampen ook weer. Achterop. Een rek gemaakt voor de slangen. Het is wel echt een complete auto geworden. Rondom luchtvering. We hebben hem nu even in de showstand staan. Helemaal laag op de grond. Een stuk dik voor de foto's. Ja, die auto die komt er super dik uit natuurlijk. Met al die containers, gravity. We moeten snel door naar de volgende locatie. Want we willen zoveel mogelijk laten zien. En ook nog aan de binnenkant van die auto. Wij zijn onderweg naar de volgende locatie. Dan kan ik even ondertussen een paar dingen uitleggen in de auto. Ik moet heel erg wennen aan de camera's. En aan de schermen aan de binnenkant. Ik ben ook elke keer verkeerd aan het kijken. Want ik ben zo gewend dat ik de spiegels aan de buitenkant heb. Dat ik iedere keer naar buiten zit te kijken. En dan denk ik, oh nee, ik zie niks. Maar dat is gewoon een kwestie van wennen. Het is wel erg mooi. Ik ga daar straks nog meer over uitleggen. Want dat kan makkelijker als er iemand staat. Wat ook wel leuk is. En daarom hangt de frontcamera hangt daar aan die kant. Omdat je die niet ergens anders kwijt kan. Vanwege dit. Het zonnescherm. Is dat mooi? Elektrisch. Hoppa. Hoe sterk is dat? We zijn onderweg naar misschien wel de mooiste weg van Nederland. Zuiderdijk. Kom ik mijn eigen wagen gewoon tegen. Hoe sterk is dat? 2 dikke wagens bij elkaar. We zijn nu onderweg die kant op. Dus we gaan gauw weer in de auto zitten. We gaan mooi daarheen.
Nou, daar staan we hoor, op de Zuiderdijk. Straf windje, het is redelijk koud. Helaas dat het niet zo mooi weer is aan het Markermeer. Maar dit is wel een van de mooiste wegen van Nederland. Wij gaan deze dijk helemaal afrijden tot aan Enkhuizen, want we zijn er behorend opgegaan. We gaan tot Enkhuizen en daarna hebben we nog andere leuke dingen op de planning staan. Zoals jullie kunnen zien, nu mooi van achter, kan je goed de schermen zien. Maar straks gaan we de Texelse boot op, zet ik een camera op mijn hoofd en dan kunnen jullie precies zien wat ik zie. En wat dus ook het voor- en nadeel is als je met spiegels of met camera rijdt. Dat ga ik dan straks allemaal uitleggen als we de boot op gaan. Dat is goed te zien. Nu gaan we de dijk nog even mooi afrijden tot Enkhuizen en dan gaan we richting de boot. Hoi, goedemiddag. Ik heb een e-ticket. Nou, we zijn in Den Helder met de TESO. Super, bedankt. Doei doei. Doei. Dat ik begon bij Simon Loos, toen reed ik bij Albert Heijn. En Albert Heijn zit natuurlijk ook op Texel. En dan ging ik met de boot, met de vrachtwagen, vol met de vracht Albert Heijn, ging ik naar Texel toe. Dat vond ik altijd heel leuk. Maar ik ben heel lang niet met de vrachtwagen op de boot geweest. In ieder geval naar Texel toe. En moeten we even kijken hoe het allemaal werkt. Wel leuk. Yes, we zijn binnen! Bootje varen! Nou, daar zitten we dan hoor. Point of view, van wat ik zie. Sleutels, super handig, keyless. Dus die kunnen we gewoon hier neerleggen. Startknop. Gaan we. Doet die luchtvering meteen goed. Voor- en achterluchtvering. Ik heb gemerkt, als ik mijn voet op de rem hou en ik zet hem in de versnelling. Let op. Gaat automatisch de remmen vanaf. Kunnen we zo kijken. En kijk, dit kan je dus instellen. Van wat de achter... Oh, dat moet je dus hier doen. Zie je die lijn gaan. En we hebben dat we weggingen. We hebben iemand achter de trekker laten staan. En dit is dus het eindpunt van de trekker. Dus als je daar bent, dan weet je dat het einde is. En dat als je daar voorbij gaat, dan raak je de trekker. En die kan je normaal instellen op de trailer. Dus dan zet je hem hier neer. Oké, daar gaan we. Hij staat al in de versnelling. Dit klikken we even weg. Hartstikke mooi. Daar gaan we. Op Texel zijn we. Hij blijft nu knipperen. Ik denk dat ik oké moet doen. Kijk, weg. Zonder spiegels. Dus zoals jullie zien, hier heb je alle ruimte. Want die spiegels zijn natuurlijk weg. Daarboven hangt het paaltje. Maar hier, je moet nu wel af en toe een beetje meebewegen om het schermpje heen te kijken. Handig, hier kan je gewoon je telefoon opladen. Oh, ik zou daar naar beneden gaan. Nou, dat kunnen we wel gelijk even laten zien. Dan gaan we even achteruit rijden. Gevaar ligt aan. Kijk, er komt iemand. Die kunnen we zien. Hier zie je dus heel veel. En hier wat je normaal in je gewone spiegel zou zien. Kijk, die auto gaat er langs. Zo, vooruit. Daar heb je die voor rechts en dat is de frontcamera. Dus die zit voor op de punt. We gaan nu wel naar links. Dan gaan we even naar die vissersboten toe. Gewoon omdat het kan. Dat is wel grappig. Kijk, je kan gewoon hier zien. Geef je richtingaanwijzer ook op het scherm mee. En als je kan dus alles gewoon op het scherm, mist lamp uit.
Mist lamp aan. Dat is gewoon stoer. En dan beginnen ze hier ook te branden. Dat is gewoon tof. Het is wel echt duidelijk beeld. Het is wel wennen. En het leuke is dat als je dus een trailer erachter hebt en met een trailer gaat hij natuurlijk hier op je schotel gaat hij knikken. Dus je stuurt zo en dan komt de trailer zo op te staan. Wat dus die camera automatisch doet, is dat hij mee gaat draaien met de trailer. Wat je normaal gesproken in spiegels hebt, dat als jij hem instuurt en je stuurt hem deze kant op, zo, dan zit je natuurlijk zo tegen je bak aan te kijken. Dat kan met dit systeem dus niet. Dus hij blijft mooi meekijken. Nou, dus heb je altijd overzicht. Wel een mooi systeem. We zijn de eerstvolgende boot weer teruggegaan. Om 4 uur kwamen we eraf, 5 uur ging het weer op. Dus we hebben een uurtje op Texel zelf gereden. Maar dan kan ik meteen nog even hier van de gelegenheid gebruik maken. Want nu we binnen staan is het ook wat donkerder. En leuk om te laten zien, er zit dus een Deense achterbumper achter met blokachterlichten. Met dynamic lampen, dus ze gaan van binnen naar buiten. Vind ik altijd heel erg tof als auto's dat hebben, vrachtwagens. Het zijn allemaal rode bloklampen. En de bovenste rits met de knipperlichten erin. En dat is hetzelfde aan de bovenkant van de auto's. En de buitenste twee knipperen ook dynamisch. En de middelste die branden gewoon net zoals op het slangenrek. Je kan het hier al een klein beetje zien. De binnenkant van de ster is verlicht, waardoor de buitenkant weer verlicht wordt. Nou, superleuk. Nu zie je het nog niet heel goed, maar straks, we zijn vast wel laat terug, wordt het wel donker en dan kan je heel goed zien dat die ster verlicht is. Kijk, moet je even kijken op het scherm. Knippie, knippie. Nou, we zijn weer op het vasteland, maar dan stormt het net zo hard. We zijn van de Tesselse boot af, bij het zand, even over de vlotbrug. Dat is een drijvende brug. Maar jullie weten het, weer of geen weer, we gaan nog even een keer. I swear I like your style. Put you in Chanel cause it's just perfect for your smile. Girl, I swear for you I'd run the world, I'd run the miles. The way you look at me, I think I'm going insane. It's crazy how we started out to what the love you can't. You need me, say my name. Don't ever hesitate. Nou, we proberen voor jullie, de kijker, altijd zulke dik mogelijke beelden te schieten. Dus met de GoPro op de auto, met de drone, overvliegen, noem het maar op. En we hebben nu ook een filmpje gemaakt dat Lars, de cameraman, zit achter in de auto op een afgelegen stuk weg. Nou, dat is zo mooi om te zien. Op een gegeven moment regent het zo hard dat hij even de klep dicht doet. Zie je alleen nog maar zijn benen. Heerlijk. Kijk dan, Lars is aan het filmen. Kijk hem zitten, alleen zijn benen. Omdat het zo hard regent en dan doet hij zo de klep weer open om te filmen. Heerlijk. Jongen, dit is toch mooi? Zijn benen zijn dan die klep dicht en dan gaat hij weer filmen, doet hij die klep weer open. Stabilizer en de grote camera eruit en gaan. Nou, dit is toch goud. Nou, wat ik jullie als laatste wil meegeven, wat ik zelf persoonlijk echt een geniale uitvinding vind van Mercedes, maar dat kan dus alleen met die camera's aan de buitenkant, want met spiegels kan dat niet. Dat, ik heb het zelf ook wel eens meegemaakt, dan lig je te slapen en dan denk je, wat hoor ik nou? Of ik hoor wat om mijn auto heen. En dan ben je toch een beetje dat je denkt van ja, en ik heb wel eens tussen mijn gordijnen doorgekeken en dan is het donker en dan zie je niks. Maar Mercedes hebben er echt een topoplossing voor, want zij hebben de gordijnen gemaakt. Die kan je om de beeldscherm heen maken, zodat je het beeld nog kan zien. En dan hebben ze bij het bed, dus als je in bed ligt, hebben ze een knopje gemaakt. En dan kan je precies zien aan twee kanten van je auto, terwijl je in je bed ligt, nou, is niks aan de hand. Ofwel, er staat een of andere mafkees met tank leeg te halen. Ja, dat kan je toch zien. Hoef je niet je bed uit en je weet meteen dat er wat aan de hand is en dan kan je actie ondernemen. Maar bij deze wil ik ook de video afsluiten. Ik vond een geslaagd dagje, veel geleerd over deze auto. Ins en outs wat ik niet wist. Ik hoop dat jullie dat ook vonden. Ik vond het super. Ook wel weer een lange dag, eindig in het donker. Maar bij deze, bedankt voor het kijken. Abonneer als je meer wil zien van dit soort video's. Blauw duimpje omhoog. Dan zien we elkaar de volgende keer weer. Houdoe!